Arie in zijn Ferrari. Ja, hoe komt hij daar toch aan? Daar heb je Arie met veel bombarie. Scheurt die keihard door de straat. Ja, straks zit Arie in de penarie. Ja, dan is het veel te laat. Ik spaar al heel wat jaren voor een auto van formaat. Ik heb altijd zwart gewerkt en ik kwam altijd te laat. Ben een Ferrari wezen kopen, want die gaat 410. Nee, zo'n snelle wagen heb jij nog nooit gezien. Oh nee, godie, Daar heb je Arie in zijn Ferrari. Waar doet die gozer er toch van? Daar heb je Arie in zijn Ferrari. Ja, hoe komt hij daar toch aan? Daar heb je Arie met veel bombarie. scheurt die keihard door de straat. Ja, straks zit Arie in de penarie. Ja, dan is het veel te laat. Na 3 minuten reed ik mijn Ferrari al in puin. Ik markeerde niks, alleen wat krampen in mijn duim. Ik was ook niet verzekerd, dus ik kreeg niks terug. Ben een nieuwe wezen jatten en dat ging razend vlug. Nou, Tom, geuzelig. Daar heb je Arie in zijn Ferrari. Waar doet die gozer het toch van? Daar heb je Arie in zijn Ferrari. Ja, hoe komt hij daar toch aan? Daar heb je Arie met veel bombarie. Scheurt die keihard door de straat. Ja, straks zit Arie in de penarie.